Net alleen in Den Bosch is dit hier een glazen hoes te vinden. Ook in Broeksterwaard zit er een. 2 dagen lang wordt er van de Brink af uitgestuurd via een livestream om geld op te halen voor een goed doel. Vanzelfs zijn de mensen ook welkom om op locatie te komen zien. De opbrengst is bestemd voor de organisatie World Servants. Wij gaan in zomer van 2026 met 30 mensen gaan we naar Rwanda om daar benderskwallen te bouwen. En daar zamelen we geld voor in. En het totaalbedrag is €115.000 wat we inzamelen moeten. En dat doen we al heel leuke activiteiten en dit is er een van. Jonken dat het glazen hoes er zit, wordt er ook van alles omheen organiseren. Zo is er een levende kristal. Een bingo. Tolbe. Tolbe. En zit er in de kerk een weesgame, dat mensen haar een weesken op schreeuwen kennen. In al deze activiteiten zijn er verschillende wijzen om het goede doel te stippen. Mensen kunnen ook doneren. We hebben een Geef WS Broeksterwaard. Daar kunnen mensen op doneren. Er is ook een plaatsje onvregen als ze willen. Er zit, als het erbij is, door de eerste €4 en dan is erbij wat voor plaatsje, dan wordt dat draait. De actie door het ontwaasje te doen 10 uur. Vlak daarvoor wordt bekendmaken hoeveel er geld op hellen is. Maar een tijdelijke tussenstand. We hebben wel een idee op hoeveel we nou zitten, ja. Ja, naar de eerste rij. En het is, ik lunder hier ervan, maar het is natuurlijk boven verwachting, juster. Ja. Was het ook nog vertellen hoeveel het er is? Nee, dat ging die net vertellen. Jong, aan het einde van de jongen. Ja, dus ik zou zeggen, kom jong.